Welkom bij Gitaarmannen, de podcast. Mijn naam is Ed Struilaert. Op mijn 9e zag ik Eric Clapton op tv. Ik wist het meteen. Dit is het. De gitaar zou vanaf dat moment mijn leven beheersen. In deze podcastserie praat ik met mijn favoriete Nederlandse gitaristen. Wat was het moment waarop zij vielen voor het magische stuk hout? En heeft de gitaar hun leven echt veranderd? Vandaag praat ik met Maaike Ouwbouter. Je luistert naar Gitaarmannen, de podcast. Ja, hoi en welkom bij Gitaarmannen, de podcast. Dit is de podcast waarin ik praat met mijn favoriete gitaristen uit binnen- en buitenland. Man, vrouw, het maakt niet uit. Het heet dan wel Gitaarmannen, maar dat komt omdat al mijn gitaarhelden vroeger allemaal man waren. Sorry, ik kan ook niet zo doen. Ik noem het dan gitaarmensen te noemen, dat vond ik toch even iets te woke voor de tijd van het jaar. De podcast wordt met een aantal camera's opgenomen en vakkundig geschakeld op dit moment door mijn vriendin. Ja, die zit hier boven aan de keukentafel letterlijk dit te doen. Het is een family business, zullen we dan maar zeggen. En dat kan je dan weer terugvinden op YouTube. En natuurlijk vind je gewoon de audio terug via je favoriete podcastplatform. Bijvoorbeeld een Apple Podcast, Spotify, Juke. Vergeet je daar ook niet te abonneren. Een extra shout-out naar de mensen die grote gitaarvriend zijn geworden via petje.af/@struilaert. Daar heb je toegang tot allerlei toffe extra's. Zoals bijvoorbeeld de extra aflevering die we zo meteen ook met mijn gast gaan opnemen. Waarin we de favoriete 3 gitaristen bespreken. En je krijgt deze podcast ook als livestream voorgeschoteld. En vandaag staat hij ook open voor iedereen die maar kijken wil. Gewoon om een beetje te teasen. Dat je denkt van god, dat vind ik leuk. Dat ga ik gewoon doen. Je kan dan ook als je meekijkt via de livestream direct vragen stellen. Dus je hebt dan ook een beetje invloed op deze podcast. Hoe leuk is dat? Nog één keertje, wil je lid worden? petje.af/@struilaert. Oké, laten we beginnen. Maaike Ouwbouter wordt op 12 januari 1992 geboren in Gouda en is een van de beste singer-songwriters van Nederland. Het blijkt wel als ze in mei 2013 meedoet aan het gelijknamige programma van Giel Beelen en keihard doorbreekt in Nederland en Vlaanderen. Haar prachtige lied Dat ik je mis is inmiddels dik platina. De live versie al meer dan 16 miljoen keer bekeken op YouTube. Afgelopen jaar bracht ze haar prachtige album Harnas van Glas uit. Waar ze komend najaar mee gaat toeren samen met Erik Kortoen. Een link met eerdere Gitaarmannen, de podcast gasten is er zeker. JP Hoekstra verzorgde de productie van dit album. En sinds jaar en dag is ze op pad met Bernard Gemke als haar wingman op de gitaar. Tijd om haar te vragen wat die gitaar voor haar betekent. Dames en heren, vandaag in Gitaarmannen, de podcast, Maaike Ouwbouter. Ja, Maaike. Ja. Goedemorgen. Goedemorgen. Welkom. Dank je. Laten we gewoon eens even beginnen bij het begin. Hoe is het met je? Nou, goed. Ik vind het helemaal een eer dat ik in een gitaarpodcast... ik zei net al even tegen je. Ik voel me niet een waanzinnige gitarist. Mm-hmm. Maar ik heb wel heel veel liefde voor de gitaar. Dus, ja, dus en dat... daar draait het om. Dat is eigenlijk een beetje de randvoorwaarde om in de podcast te worden uitgenodigd. Als je een soort pleitbezorger bent van dat magische stuk hout met die 6 snaren, dan ben je welkom. Ja. Dat is ook de reden waarom je hier bent. En er waren een aantal mensen die jou ook hadden voorgedragen van nodig Maaike nou uit. Kijk. Dus ja, dan kan ik er natuurlijk helemaal niet meer omheen, want ja, ik dans naar de pijpen van mijn luisteraars. Ja, precies. Zo is nou, dat. Nou, erg leuk om er te zijn. Ja, we hebben het boven net ook een beetje erover gehad, weet je wel, hoe het was om in coronatijd muziek te maken. Maar laten we dat nog eens even hier voor de microfoon ook herhalen. Hoe was die hele periode voor jou? Het is best wel wisselvallig geweest. Waarbij ik wel dus persoonlijk, gewoon voor mezelf, wel steeds heel overwegend positief was. En vrolijk. En dat komt denk ik voor een groot deel omdat het thuis gewoon heel fijn is en is gebleven. Ja. Ik was net gaan samenwonen met mijn vriend. En dat was gewoon heel leuk. En natuurlijk ook, ja, ik zat thuis op de bank. Hij zat op een gegeven moment ook, nou, hij werkte ook vanuit huis. En dus het was gewoon heel heel erg op de bank samen. Ja. Maar dat was dus wel heel gezellig. Dus in die zin heb ik niet, ik heb niet eenzaam gevoeld zoals mensen dat hebben. Hmm. Maar ik merkte wel dat het lastig was voor creativiteit. En dat mensen om me heen ook wel zo, ja, maar jij kan natuurlijk altijd schrijven. En dat denken mensen dan, hè? Ja, en dat ik dacht, dat is in theorie zeker zo. Ik kan, en dat is natuurlijk ook zo, ik kan altijd weer iets verzinnen.
Alleen dan moet ik dat ook wel verzinnen. En dat voelde zeker aan het begin. En mensen waren fanatiek aan het sporten en yoga. Iedereen was zichzelf opnieuw aan het uitvinden. Ja. En dat voelde heel als een soort druk. En tegelijkertijd hadden mensen die druk ook bij mij. Want ik ben heel veel brood gaan bakken. Oh ja. En dat vind ik. Ik vind koken sowieso heel leuk. En ik vind eten heel leuk. en die combinatie van dingen. Dus, en dat was met dat broodbakken was heel leuk om te doen. Daar kreeg ik ook nieuwe energie van. En daarmee ook weer inspiratie voor nieuwe dingen. Dus dat is wel heel fijn geweest. Soort van, maar deed het echt het deeg kneden en al dat soort zaken? Ik, ja. Ik heb sinds een week een broodbakmachine gekocht. Ah, te gek. Ja, maar dat is heel makkelijk. Je sodemiet het gewoon alles erin. Je drukt op start. En programma 5, ik wil een volkorenbrood. En 's ochtends is die klaar. Maar jij doet het waarschijnlijk ambachtelijk. Ja, precies. En ik heb zuurdesem op een gegeven moment van een vriendin gekregen. Een moedergist. En dat heeft heel veel tijd nodig. Ik denk dingen die dingen worden soms beter met tijd. Weet je wel, dat gaat gewoon rijpen. Is goed. Dat zit in muziek trouwens ook. En met eten is dat zeker ook zo. Vaak met gitaar ook, hè? Ja. Ze zeggen vaak natuurlijk, hè, dat de gitaar moet gewoon eventjes tot rust komen. Het hout moet rijp worden. Ik ben ook wel heel erg, maar goed, daar zullen we het later misschien over hebben nog. Ik hou heel erg van oude gitaren. Ja. Ja, wie niet, kan je ook zeggen. Maar nou ja, goed. De klank. Het is gewoon zo dat er dan iets gaat leven. En dat is niet, weet je wel, per gitaar en per houtsoort uniek. En dat... ik vind daar zit heel veel romantiek in. Dat iets met de tijd verandert. En dat je daar dus verder niks aan kan doen. Behalve wachten op de tijd. Ja. Dat vind ik een heel... Dat is een mooi idee inderdaad. Een mooi idee en geruststellend. En ook inspirerend. Ja. Ja, heb jij dan ook, dat heb ik zelf altijd. Als ik een nieuwe gitaar koop, dat ik denk... Hier zitten liedjes in. Die moeten eruit. Ja. Ja, zeker. Ja. Dat is ook het leuke aan de nieuwe gitaar vinden. Mijn vriendin zegt altijd dat het een slap excuus is om weer een nieuwe gitaar te kopen. Maar... Nee, maar het is wel echt zo. Dat een klank je weer tot iets nieuws kan brengen. Ja, hè? Ja, vind ik wel. Net zoals... Ja, je hebt toch input nodig om weer nieuwe dingen te komen. Want op een gegeven moment is je hoofd ook maar beperkt. En wat je allemaal zelf kan verzinnen. Er moet iets ingeplant worden waardoor in één keer weer een deurtje open gaat. Ja, precies. Je moet getriggerd worden. Denk ik in ieder geval. Om weer tot iets nieuws te komen. En klank kan zeker dat doen. Ja. Laten we eens even helemaal teruggaan naar het begin. Ja. Kleine Maaike, waar ben jij geboren? Ik ben geboren in Gouda. In Gouda, dat is hier vlakbij. We zitten in de Krimpende Waard. Ja. Voor de mensen die denken van... Voelt me hier ook vertrouwd. Ja, hè? Ja. En dan groei je op in Gouda. Toch wel echt een hele mooie stad. Woon je een beetje in het centrum? Nee, we woonden in Bloemendaal. Dus voor een groot deel van mijn jeugd in ieder geval. En dat was... Dat is een buitenwijk met een slootje. Gewoon lekker rustig wijkje. Een rustig wijkje waar je rond kan rennen. En busje trap kan doen. Ja, precies. Heb jij daar ook voor het eerst die klanken van een gitaar gehoord? Het grappige is dat... ik ben wel echt dus heel erg groot gebracht met muziek. Maar niet zozeer met muzikant zijn. En daarmee bedoel ik dat muziek maken iets heel erg was wat er gewoon was. Dus en ik heb wel ik heb op een jeugdkoor gezeten. Mijn vader speelde heel mooi piano. Nooit professioneel gedaan, maar die speelde echt. En goed piano, denk ik, dat weet ik niet eens meer. Maar in ieder geval mooi. Ja. Hij kan heel mooi spelen. Dus de piano, en we hadden ook een mooie piano, die staat nu bij mij thuis, dus dat is echt leuk. Over klank gesproken, die heel wezenlijk iets met je doet. En dus rond die piano gebeurde veel. We hadden, hij had ook een accordeon en ze hadden sowieso ook een blok. Mijn moeder speelde blokfluit. En we maakten gewoon, we zongen met elkaar, weet je wel, Annie M.G. Schmid. En zij luisterde vooral klassieke muziek, dus de platen die opstonden was zo, volksmuziek of klassieke muziek. Dus ik groeide op met die piano en met instrumenten en met melodieën. En vooral met zingen bij de afwas. En eigenlijk ben ik dus ook eerst piano gaan spelen. Ja. En daar heb ik op een gegeven moment les in gehad. En mijn geheugen werkt nooit zo goed, dus ik weet niet meer
wat de feitelijkheid van de volgorde is. Maakt niet uit. We zullen hier niet op pakken. Maar niemand anders weet dat ook meer. Dus ik kan het verzinnen. Nee, maar ik weet wel dat ik op een gegeven moment dus piano heb ik les in gehad. Ik heb alleen nooit heel veel discipline gehad. Waardoor ik lang ook heb gedacht van mezelf, ik heb geen discipline. Nu weet ik dat dat anders is. Ik kan echt wel een drive hebben om oneindig door te gaan. Maar ik het leren lezen van noten vond ik gedoe. Ja. En oefenen vond ik op een of andere manier gedoe. En dat ging het niet snel genoeg? Jammer. Ja, ik denk het. Ik wil heel graag iets, zoals met talen ook. Ik wil het gewoon kunnen. Ja, ja. En al die precieze... Ik denk nu, mezelf analyserend, dat ik niet zoveel interesse heb voor feitjes. Dus ik doe heel veel op intuïtie. En dat heb ik dus. En dat uitte zich ook in het leren. Ik wilde gewoon niet te veel gedoe. Dus ik had een pianoleraar die jazzpianist was. En die me heeft leren ook improviseren. Dus die ging me toch maar akkoorden leren. En zo de basis van. Als je. Zo, je hebt een basisakkoord en dan kan je daar een 2 bij voegen of een 9 of een 11 of nog. Gewoon ook oefenen met welke noten passen er allemaal wel en niet bij. En wat gebeurt er als het heel gaat wringen en trappen een beetje. Ja. Maar ook de kennis van trappen, ja, dat gaat bij mij de hele tijd, en daar baal ik ook wel eens van. Dan gaat de hele tijd het ene oor in het andere oor uit. En er blijft dan iets hangen. En ik denk wel dat het feit dat zo werkt bij mij ervoor zorgt dat ik... dat ik veel verzin. Ja. Dus dat ik ook kan maken. Want dat ontstaat ook uit die chaos. Ja, precies. Maar dan ik denk heb minder, pik je daar wat uit. Ja, maar ik heb minder kennis. Dus ik heb ook nooit... toen werd ik ouder. En toen ontdekte ik wel zo de gitaar. Mijn neef had een gitaar. Dat is denk ik een van de eerste keren dat ik... Echt fascinatie kreeg voor de gitaar. Mijn neef had een gitaar en die speelde daarop. En wat ik mooi daaraan vond... Dus nog los van het instrument zelf, is dat je bij een piano, als je daarachter zit, zeker bij een upright, en dat hadden wij in ons huiskamertje, zit je met je gezicht naar de muur. Dus dat heeft iets afgeslotens. En je zit je zit naar dat instrument gericht. Ja. En met zo'n gitaar, dat opent ineens heel veel deuren, omdat je daar is ruimte overheen. Het komt eigenlijk uit je. Ja, en ja, precies. Het staat voor je en samen met die gitaar. Richt je je naar de buitenwereld. Ja. En bij een piano ben je een soort haakje open, haakje sluiten. Ja, ja. En die muziek zit daartussen. Maar, Oh, interessant, zo heb ik het nog nooit beschouwd. Maar het is natuurlijk wel zo. Ja, en met het komt gitaar over je heen, als het ware, met een piano. Ja, wat prachtig is, maar wat inderdaad zo... Ja, zo nu ik dat zeg, denk ik, ja, dat is wel mooi. Zo, je bent met de piano, dus haakje openen, muziek, haakje sluiten. En daar kunnen andere mensen dan dat lezen. En misschien met de gitaar is het makkelijker om samen het haakje openen te zijn. En dan kan het publiek het haakje sluiten zijn. Ja. En dan zit daar muziek tussen. Ja. En dat... dit is heel associatief, maar op een bepaalde manier is dat waarom ik die gitaar zo... Dat had een aantrekkingskracht. Ja, ja. En daarnaast had een vriendin van mij op school, die speelde gitaar, Sophie. En ik denk dat ik ook een beetje, ik was ook een beetje verliefd op haar, op een bepaalde manier. En die gitaar, weet je wel. En ik vond haar zo cool. Zij was zo cool. Wat voor uitstraling had zij? Was het een alto? Nee, gevoel, dat weet ik eigenlijk niet. Ik kan me dat niet meer herinneren. Ze is nog steeds een vriendin van mij. Oké. Dus ik zit even... Dus weet je wat? Sophie, als je luistert. Laat het volgen. Dus hoe zag zij er... Ja... Dat staat me niet bij. Of dat is niet. Maar zij was wel wat alternatiever. Zij was cool. Nou ja, ik was niet zo cool. Is omdat mijn eerste kennismaking met de gitaar was Eric Clapton. Ja. Nou, dat was echt zo'n man in zo'n shovelpak en een baard. En weet je, en ik was 8. Ja, en ik dacht ja. alleen maar, wow, ik wil ook zo zijn. Maar dat is, weet je, unreachable. Ja. Later met Jimi Hendrix ook, weet je, dat was ook. Ja, echt een icoon. Ik kon nooit Jimi Hendrix worden, want ik was een klein, dik, wit mannetje. En Jimi Hendrix was een lange, dunne, negroïde man met heel lange vingers. Dus dat ging sowieso niet. Nee. Maar juist dat trok het ook een beetje, zeg maar. Ja, nee, dat snap ik. Ja, bij haar was het inderdaad... Ze had een coolness die ik niet had.
Dat heb ik heel vaak met muzikanten. Dat vind ik trouwens ook met Vrouwtje of Stien of zo. Oh ja, ja. Daar ben ik ook een beetje. En zeg je nou S10 of zeg je nou Stien? S10 volgens mij toch? Ja, ik weet dat nooit. Goed, maar in ieder geval, die vind ik allebei. Ja, die zijn gewoon te gek. En die hebben ook een bepaalde coolness. Ja. Waar je verliefd op komt. Wat heel vanzelf komt of zo. Ja. Maar zij had dat met die gitaar. En toen vond ik ook. En zij ging me dan gingen we samen ook wel. Zij speelde een stuk beter gitaar dan ik. En dan ging ze me wel dingen leren zo. Er is een lied van Annie DeFranco. Annie DeFranco. En die wat zo best simpel te spelen is, maar nog best lastig om daar dan overheen te zingen. Maar wel, dus dat is een van de eerste liedjes die ik dan met haar speelde. En dan is er nog een derde moment dat mijn zus, die is 6 jaar ouder en die studeerde in Nijmegen. En dat was ook cool. Ja. Sowieso, ze daar zat. Ja, precies. Ja. En dus ik ging wel eens bij haar langs. En daar waren... Nijmegen was ook, volgens mij nog steeds... Maar Nijmegen is in mijn hoofd een heel romantische stad. Omdat daar heel veel gebeurt, weet je. En zij hadden salsa-avonden. Oh ja. Dus in mijn hoofd was dat ook waar de cultuur was. Ja, precies. En zij had een vriend, Maron. En die speelde ook gitaar. En die heeft me zo... ook wat zo Bel en Sebastian leren kennen. Die stuurde me ook echt op. En dan zei hij, moet je op gaan oefenen. Oh ja. Dus zo ben ik echt wel ook wat meer met andersoortige muziek in aanraking gekomen dan alleen maar wat er op de radio werd gedraaid in Acta aan de Munnik. Want ik luisterde gewoon wat er thuis geluisterd werd en wat er populair was. Ja, en dat waren de jaren 90. Dat is niet... ik wil niet lullig zijn naar de jaren 90 toe. Nee. Maar er werden ook dingen gemaakt waarvan je denkt... Vrij discutabel. Ook. Ja. Bijvoorbeeld het dingetje met de rode schoentjes. Dat soort... de rubberen kaplaarzen, dat was het inderdaad. Heel slecht. Ja. Heel slecht. Nee, maar weer gewoon zo chaotic en zo. Dat luister ik ook. Oh, dat. Ja. En dat ik, of, dus ik bedoel meer muziek om daarvan te zeggen... ben ik daardoor geïnspireerd geraakt? Ik denk het niet, weet je wel. Maar dat soort... Tuurlijk heeft dat me absoluut gevormd, denk ik. Maar het is meer gewoon wat er in jouw omgeving... werd gedraaid, wat er andere mensen tof vonden. Dat kwam bij jou binnen. En dat... Ja, zo ben ik eigenlijk nog steeds hoor. Ik vind het altijd heel leuk om te horen mensen die ik mooie dingen vind maken. Zo, wat vind jij nou tof? En dan ga ik dat luisteren. Ja, tuurlijk. Dat is heel eerlijk. Want dan zit je dicht bij het gevoel van die mensen. Ja. En dat is waarschijnlijk waarom jij hun cool vindt. Ja. Is dat een soort zoektocht misschien wel? Ik heb dus ook nooit... Een tijd heb ik me daarvoor geschaamd. Zeker in het begin toen ik bekend was en de hele tijd vragen moest antwoorden. Wie is je all-time favorite artiest? Wat is het beste liedje ooit geschreven? En dan krijg ik altijd helemaal stress van. Omdat ik het niet weet en ook denk... Was ik nou ergens echt... Ik kan me niet herinneren dat ik echt fan was ergens van. En niet omdat ik dingen niet goed vond. Maar gewoon omdat het niet de namen van de artiesten waren... die ik onthield, maar een bepaald liedje wat ik dan mooi vind. En vooral dan de klank erin of een zin uit een tekst die me raakte. Maar ik onthoud dat niet. Ging je dat opschrijven als je dan bijvoorbeeld een regel hoorde of iets? Dit vind ik zo mooi. Ja. Heb je dan een boekje waar je dat dan in... Ja. Doe je dat nog steeds? Dat doe ik nog steeds, ja. En dat doe ik ook veel in gesprekken met mensen. Dus een deel van mijn teksten ontstaat toch uit... dat andere mensen dingen zeggen, ik denk dat is, daar zeg je wat. Precies, gewoon als een soort spons eigenlijk. Ja, en ook het is een goede oefening om zo te horen. Dat is een mooi lied. Wat een goede manier van een lied beginnen of zo. Ja, is belangrijk hè, de eerste zin. Ja, er is een lied en nu, kijk, dit is dus hoe het bij mij werkt. Ik weet dan nu al niet meer van wie dat nou ook weer is. Dan moet ik dan weer opzoeken. Misschien herken je het. Wat is nou het begin van de zin? She locked herself in the bathroom again, so I'm pissing in the yard. En dat, dit ken ik van Bernard. Bernard Gepke, dames en heren. Ja, Bernard Gepke. Ja. En alles wat ik weet ken ik van Bernard. Ik ga nu door de mand vallen. Ja. Dat vind ik zo'n goede open. Dat is gewoon zo'n goed begin van een lied. Dus dat inspireert me dan wel. Leer je heel veel van. Ja. Ja. Maar ik vind het altijd moeilijk om achteraf te benoemen waar ik nou dingen van heb. Waar je dingen vandaan hebt gehaald. Ja. Waar je de mosterd vandaan hebt gehaald. Ja. Laten we even doorgaan, want je ontdekt dan die gitaar. Wanneer is het eerste moment dat je zelf liedjes gaat maken?
Hoe oud ben je dan? Ja, dat is ik toen ik echt jong was, maakte ik eigenlijk al liedjes. Dan zong ik gewoon maar wat. Dus dat deed ik al vaak. Dus dat is eigenlijk wel een soort voorstadium van liedjes maken. Maar ik kwam ook in een fase dat omdat ik niet zo van het oefenen was, dat mijn vader ook zei, ga dan zelf dingen verzinnen. Ik denk zo rond de brugklas of zo. Oh ja. En daarvoor deed ik dat dus ook al wel, maar toen was ik vrijer en dan op een gegeven moment. En toen vond ik dat stom. Nou, ik vond vooral Nederlands heel stom. Zo, dat ga je toch niet in Nederlands. Lelijk ook, weet je. Ja, ja. Ja. Ik had altijd het idee, ja, maar tekst schrijven, dat kan ik niet. Dat ga ik dus echt niet doen. Nee. En wat hij toen zei, toen heeft hij me op een gegeven moment een gedichtbundel gegeven. En ik weet dus niet meer welke gedichtbundel. Dat vind ik heel jammer. Die zou ik nog wel eens willen terugvinden. Ja. En daar heb ik gedichten op, die gedichten op muziek gezet. En wat ik dan deed, is we hadden zo'n minidisc recorder. Ja, zeker. Ja, en daar ging ik dat dan mee opnemen. Oh, te gek. En ik hoop heel erg, omdat ik dit dus niet meer weet, dat ik die nog eens terugvind. Ja. Want ik ben heel benieuwd wat ik maakte. Dat zou ik echt, dat weet ik dus allemaal niet meer. Maar ik weet wel dat ik dat deed. Ja. En dat er ergens een minidiscje is met die creaties. Vet. Ja. En vind je daar die minidisc, dan moet je op zoek naar een minidisc speler. Ja. Ja. Ik heb er nog één. Ja? Dat is wel echt goed om te weten. Volgens mij ligt die ergens bij mijn moeder. Ja, want ik denk ook, dit moet ergens, dit kan niet weg zijn. Ja. Dat moet gewoon ergens dat bewaard zijn. Dat moet ergens zijn. Ja, toch? Ja. Ja. Oh, lachen. Dus dat was het moment waarop het de trigger weer verder te gaan. Maar het grappige is, ja, dus er zijn een soort aantal momenten waarin ik daarna de hele tijd dacht, dit is niks voor mij. Hm. Want nu vind ik het heel grappig dat ik dacht, tekst schrijven, dat kan ik niet. Dat heeft echt lang in mijn hoofd gezeten. Terwijl nu dit album, omdat corona was, ben ik door blijven schrijven en is dat een heel boek geworden. En heb ik ontdekt, verhalen schrijven, dus zelfs zonder muziek tekst schrijven, dat is eigenlijk ook wel wat voor mij. Dus... Wat zou dat dan zijn? Is dat een soort van angst om eraan te beginnen of zo? Of? Ik denk het ergens een bepaalde onzekerheid. Onzekerheid, hoewel ik wel ook denk, in de kern ben ik niet een heel onzeker iemand. Maar er zit een soort bovenlaag van de buitenwereld die je onzeker kunnen maken. Ja. En ik denk puberteit, alles, doet veel. Alles ingewikkeld. Ja, ik vond toen alles ingewikkeld. Ja. En ik denk ook wel, want dat is wel echt een, daar heb ik me lang tegen verzet, maar dat is een belangrijke ankerpunt in mijn leven nou eenmaal. Mijn ouders zijn allebei overleden in mijn puberteit. Ja, hoe oud was je toen ze overleden? Nou, ik was 14 toen mijn moeder overleed en 16 toen mijn vader overleed. Dus dat realiseer ik me nu veel beter op een soort met meer afstand. Dat heeft ook heel veel impact. Ja, natuurlijk. Dus ook op normale vragen over puberteit, als hoe heb je gepubert? Of ik was ook niet zo bezig met jongens toen. En, nee. En ik vond toen muziek maken, denk ik, toch ook ingewikkelder. Zeker zelf schrijven. Omdat wat ik allemaal eigenlijk wilde schrijven, daar durfde ik geen ruimte aan te geven aan die woorden, weet je wel. Ja. Dus er zat iets onder, denk ik, wat er eigenlijk ook uit wilde. En wat, ja. Dus ik denk dat ik dat daardoor heel erg heb tegengehouden. Ook. En ook zoiets, nou, dat kan ik niet, punt. Ja. Zoals je dat als puber wel kan doen. Zo, dus dat gewoon dat deurtje moet nog even dicht blijven. Ja, ja, ja. Dus te pijnlijk misschien om dat deurtje open te maken. Dat is dan nu achteraf psychologie van de kauwgom. Ja. Ja. Maar dat kan ik me voorstellen. Als ik nu daaraan terugdenk, denk ik, oh ja. Ik had ook wel de neiging om dan gewoon zo dat gewoon heel hard dicht te gooien. Dan hoef je er ook niks mee. En dat is eigenlijk wel mijn hele, ook met het gaan studeren uiteindelijk. Ergens wilde ik wel graag, want ik heb ook op het jeugdtheaterhuis gezeten en daar veel gezongen. Dus met het zingen bleef ik wel doen. Ja. En op een gegeven moment, en ik heb één keer een lied voor mijn vader geschreven in Engels, omdat Nederlands dus heel lelijk is, vond ik toen. en dat ging over, eerst was het omdat ik zelf geen teksten schreef, had een vriendin van mij een Engelse tekst over een break-up. En dat heb ik op een lied op muziek gezet. En het grappige is, dat heet Reminiscing. Dat zou ik nog terug kunnen vinden. Kijk. En dat gaat dus ook, dat begint met Now That You're Gone, There's This Constant Silence. En gewoon zo'n tekst die vrij algemeen, maar wel grappig. Ik moet echt omarmen dat dit een thema van mijn leven is. Ook dat ging over missen en ik had het niet eens zelf geschreven. Ja, ja, ja. dus dat is gewoon iets wat het verlangen naar de ander is iets wat maar dat deed ik wel echt op mijn gitaar, weet je. En daar heb ik zelfs mee opgetreden ook. Want in Gouda is er best wel veel,
rondom cultuur. Ja, Goudse Schouwburg is natuurlijk ja, en we hadden open podia in de Goudse Schouwburg. En dus het optreden vond ik ook toen al echt leuk. Maar pas aan het eind van mijn middelbare school durfde ik dat met de gitaar te doen. En toen ook al gelijk eigen liedjes? Ik heb dus dit liedje gespeeld. En dat was met haar tekst. Dus wij maakten dan samen die liedjes. En het was wel ook altijd solo. Ik heb nooit in een band gezeten of zo. Of een schoolband. Vind ik ook zo jammer. Ja. Want ik was eigenlijk helemaal niet bezig. Ik had ook niet de droom om echt muzikant te worden. Dus dat vind ik ook jammer. Maar ja, dat was gewoon niet. Dat is gewoon meer iets wat je... Je deed het gewoon. Ja, ja, ja. En toen heb ik ook één liedje zelf een tekst geschreven voor mijn vader. En dat heb ik toen aan hem laten horen. En dat heb ik ook nog een keer opgetreden, geloof ik. Oké. Okay. Waren allebei je ouders ziek? Ja, of, waren allebei ziek. Ja, ja. En dan zo kort na elkaar ook. Ja, ja, gewoon lullig. Ja, het is gewoon, ja. Nee, ik lach erom, is natuurlijk niet grappig. Nee, maar ik bedoel, zo loopt het leven, weet je. En ik denk dat ik het ook lastig vond, omdat op die leeftijd... Kijk, nu ben ik 30. Als je volwassen wordt en wat ouder, dan leer je meer. Dan wordt het normaler dat mensen op een gegeven moment overlijden. Dat is nog steeds heel erg, dus het is niet minder erg. Maar wel bespreekbaarder, omdat het minder alienating is. En toen was het, denk ik... Er waren weinig... klasgenoten of kinderen van jouw leeftijd die hetzelfde hadden. Ja, of er overlijdt er dan misschien eentje en dat is dan ook heel zielig. Ja. Maar dat zijn dan alle twee. Dan, weet je wel, dus ik werd ook echt, ineens was ik ook wees. Dat vond ik een heel gek woord. Dus daar, en ik denk dat hoe ik me in mijn muziek heb ontwikkeld, dat toch, ook al wil ik dat eigenlijk niet, daar gewoon invloed op heeft gehad. Ja. En toen was daar op een gegeven moment de beste singer-songwriter. Ja. Want daar zit natuurlijk helemaal niet zo heel veel tijd tussen. Nee, eigenlijk. En wel nog één stap. Dat ik dus auditie ging doen voor het conservatorium jazz. En het grappige was, dat kwam door mijn pianoleraar. Die zei, nou, ik werd een beetje gepusht. Zo, misschien moet je toch ook auditie doen voor het conservatorium. Waarbij ze op school ook wel heel erg zo zeiden, ik kan maar beter een studie gaan doen. Hmm. Ik had VWO gedaan, dus dan ga je studeren. Punt. Ja. Wat ik heel stom vind. En nog steeds, ik denk ook dat daar iets misgaat, maar dat is een heel ander gesprek. Ik ben het wel met je eens. Nou, als in, kijk, want ik kon ook goed studeren. Dat vond ik ook heel leuk. Waarom zou je per se... Maar niet iedereen moet alleen maar dingen met zijn hoofd doen. Ik denk dat het sowieso goed zou zijn als meer mensen dingen met zijn hoofd. En dat minder een ondergeschikt, ondergewaardeerd iets is. Ja. Maar goed, dat terzijde. En toen. Ik wilde ook wel misschien wel biologie gaan studeren. Ook maar auditie gedaan voor het conservatorium. Maar je had een aantal opties. Ik leefde toen wel in een omgeving. Ik had jeugdtheaterschool en die jazzpianist. Popmuziek, dat is niks. Dus dat was wel zo het idee wat om mij heen leefde. En ik daardoor ook dacht. Terwijl ik wel popliedjes cool vond. En mooi vond stiekem, ging ik toch wel mee in het... Oh ja, popmuziek, dat is niks. Dus ik had voor muziektheater auditie gedaan voor jazz. Nou, jazz, hilarisch. Ik weet helemaal niks van jazz. En jazz is nou bij uitstek iets wat je echt wel moet begrijpen en studeren. Dus we hadden een opname gemaakt in zijn studio, de piano. En lang verhaal kort in ieder geval. Ik was uitgenodigd voor de auditie. En toen kwam ik daar. En toen was die band zo, dan moest je repeteren. En moest ik... En die, maar jij weet niet, maar waarom hoe ben jij hier? Hoe kan je überhaupt zijn uitgenodigd? Ik zei, weet niet wel, had gewoon een demo ingestuurd. Ja. Dus nou, dat zal dan wel een goede demo zijn geweest. Maar zo, wat doe je hier? Weet je? Ja, ja, ja. Dat was ook een gênante vertoning. Misplaatst. Misplaatst. Oh, en dan voelde ik me daarna ook zo ongelukkig. En toen dacht ik, ga nooit meer muziek maken. Nee. Dat heeft dus maar heel kort geduurd. Toen ben ik bij, omdat ik het zingen miste eigenlijk. Dus niet eens de gitaar, die had ik wel. Want ik had van mijn vader een gitaar gekregen. En waarop ik zelf dingen kon gaan doen. Dus ik had wel een gitaar. Maar... En toen was er een songwriting cursus. Bij CREA. Dat hoort bij de universiteit. En Roemer van der Steeg, die gaf dat. En daardoor kreeg ik echt... Toen dacht ik... Oh ja, en hij zei ook, heb je wel eens liedjes geschreven? Nou, stationeerde ik me natuurlijk weer voor die oude liedjes. Dus ik zei, nou, man, niet echt. En toen zei hij, nou, dan kan je het best in het Nederlands doen. Want het is je eigen taal. Dan kan ik je veel beter helpen. En dan kan je veel beter een tekstbegrip krijgen.
Ja. Dus toen dacht ik, ja, kijk, ik doe het. Waarom niet eigenlijk? Inmiddels was ik ook over het Nederlands is lelijk heen. en ik had toch niet echt plannen ermee of zo. Ik vond het gewoon leuk om te maken. En een reden om weer goed te zingen. En mijn gitaar ook te gebruiken. En daar is echt dat met die gitaar, dat schrijven en de liefde voor muziek maken helemaal teruggekomen. Ja. En daar schreef ik dat ik je mis. Dat was het moment waarop er gewoon echt een luikje open ging. Waar je bij kon en het ook echt woorden kon geven die je... Ja, en dus ook toen ik ontdekte... Oh ja, want tot die tijd dacht ik ook vooral... Ja, ik kan helemaal geen gitaar spelen. Was ook zo. Alleen, je hebt niet heel veel nodig om iets te maken. Nee. En dat vond ik heel leuk. Dat heb ik toen ook echt ontdekt. Ja. Tof. Maar het is wel zo bij mij dat eigenlijk... Zoals je soms veel muzikanten hoort vertellen over wat ze allemaal op hun middelbare school en hoe ze hebben alles hebben ontdekt. En toen ging ik daar spelen en toen kreeg ik dat bandje. En dat is bij mij eigenlijk ook wel gebeurd, die ontwikkeling. Maar pas vanaf dat ik bekend werd. Ja. Ja, het is grappig hoe iedereen daar zijn eigen weg in heeft. Ja. Ja. Ik kwam ook nooit in bandjes terecht, want iedereen was van Pearl Jam en Nirvana in die tijd. En ik was van Jimi Hendrix en Eric Clapton. Dus ik vond ook die aansluiting nooit. Maar trad jij op ook? Ik trad op tijdens dus de open podia, de muziekavond op school. Ja. En daar speelde ik dan altijd van de Unplugged plaat van Clapton. Tears in Heaven en nou ja, dat soort dingen. Of ik deed een... er valt iets op de grond. Oh, ja. Oh, ja, laat me liggen hoor. Nou, dus de koptelefoonversterker. Waardoor ook ineens één... Oh ja. Dingen niet meer doet. Oh, maar dat komt denk ik. Ja, dan moet je even een beetje. Het is namelijk een stukje techniek. Het is een monokabel. Ik wacht nog op de stereokabel. Moet je hem een beetje eruit. Ja, wacht. Sorry, ik moet even weer. Er zijn wat kabeltjes uitgegaan. Dat maakt niet uit. Knip. Zo, we zijn er weer. Even kijken. Oh ja, ik was aan het vertellen over die. Ja. Dat was het. Het optreden. Het optreden op muziekavond. Ja. Een plukt ding inderdaad. En wat we vaak deden, was dat. Nou, had ik op een gegeven moment een drummer gevonden. Die speelde dan in zo'n Hindoestaanse band, weet je wel. En daar ging ik dan gewoon mee jammen. Gewoon, hij ging gewoon los en ik ging los. En dat werd een soort van wereldmuziekachtige situatie. En daar gingen we dan ook mee optreden. En zat jij wel echt thuis te oefenen? Nou, wat ik altijd deed, was gewoon Jimi Hendrix aanzetten. En gewoon meerammen. Mee gewoon meerammen, zoeken van, waar, hoe doet hij dat? Waar zit dat? En ik had geen idee van akkoorden en van echt... Ik dacht, maar het is een soort abracadabra. Want het is gewoon magie, weet je wel. Hoe hij heeft een soort code gekraakt. Daar kan ik nooit achterkomen. En pas veel later snapte ik een beetje dat het... Oh, dat komt vanuit een akkoord. Kan je dan zo'n dubbel stop en nou, dat soort dingen. Ja, ja, ja. Dan pas kan je dat zelf in elkaar knopen. Ja, het is wel heel magisch. Hè? Dat je dus muziek kan begrijpen al. En kan voelen, oh ja, dit is het. Ja. En daarna kan leren waar dat dan... Waarom dat zo is. Ja. Maar dat begrip eigenlijk daar al voor was. Klopt. Ja, en dat het grappige is dat... dan gaan we zo weer over jou hebben hoor. Dat als ik schrijf met mensen die naar het conservatorium zijn gegaan. En dat goed hebben doorlopen. Die zijn soms een beetje jaloers op mijn gebrek aan kennis. Omdat ik doe alles puur op gevoel. Dus ik denk, ja, we kunnen nu... weet je wel, op het einde van het couplet kunnen we naar een pre-chorus of we kunnen naar het refrein, maar dan als we naar dit doen, weet je wel. Ja. Zij zien gewoon altijd al alle mogelijkheden voor zich. Die er zijn, weet je wel. Want dat is hoe ze geprogrammeerd zijn. Ik ben niet geprogrammeerd, althans, ik ben wel geprogrammeerd, maar op een hele andere manier. En dat geeft een soort van vrijheid, denk ik. Ja, nee, dat is ook zo. Ja, dat zegt men ook altijd tegen mij. Waardoor je niet die bagage hebt. Niet of zo. Gehinderd door enige kennis. Is exact. Soms. Het is soms lekker. Ja. Soms baal ik er ook van. Ja. Oh ja, ja, dat heb jij ook dus. Ja. Dat stelt mij dan wel weer gerust. Ja, dat denk je, ja, fuck. Ja. Weet je, als ik bijvoorbeeld met een Bertolf of zo schrijf. Ja, ja. Die gast, die is zo goed. Die weet alles, weet je wel. Ja. Oh ja, zo'n mol dingen over 85 min bes, weet ik het wat. Ja. I don't know. Ja. En I couldn't care less, want ik heb niet het geduld ook om me dat eigen te maken. Dat is het ook. Ja. Heb jij dat ook? Dat je... Nou ja, het grappige met schrijven heb ik dus... Ik kom er wel steeds meer achter dat ik toch vooral een maker ben. Ja. En ik vind optreden heel leuk. En ik heb in mijn carrière dus vanaf... dat ik auditie deed voor de West Singer Songwriter, wat gewoon gelijk het startpunt van mijn carrière was... tot nu heel veel geleerd. Dus eigenlijk, toen ik dat deed, kon ik eigenlijk nog niet zoveel.
En maar je had een heel mooi liedje gemaakt. Maar ik had een liedje gemaakt, ja. Wat inderdaad zo heel veel mensen heeft geraakt. Omdat het uit het hart kan. En dat is natuurlijk de basis, denk ik. Zo. Ja. Maar goed, ik speelde ook op een gitaar. Een Luna die ik had gekregen of gekocht. Omdat ik hem mooi vond. Daaruit zien. Ja. Want er zaten allemaal bloemen op. En dat was die had ik ook echt al heel lang uit mijn meisjesbloemetjestijd. Die ik heel kort maar heb gehad. Maar toch. Ja. Nou, en ik vond het mooi. Ik vind hout gewoon sowieso iets moois. Ik vind hout vast in bomen fantastisch. En hout fantastisch. Ja. Dus er, dat inleggen van dat hout in die gitaar. Dus het een soort van met donker hout. Zat dat in dat lichte... mahoniehout was dat geloof ik. Ja. Ik had hier ook nog opgeschreven van... Om iets te vragen over die gitaar. Ja, en het grappige is dat die klonk voor geen meter. Die heb ik daarna ook niet meer maar daar was ik me op dat moment niet bewust van. Het is grappig over klank. Ja. Daar heb ik denk ik het allermeest over geleerd. En dat komt dus echt wel voor een groot deel door Bernard Gebke. Bernard Gebke, dames en heren, zeker. Te gast ook geweest. Gaan we het zo nog langer over. In deze podcast, ja. Maar een beetje zoals dat je, weet je wel, zo koffie, dat moet je echt wel leren drinken. En of wijn of zo, daar begrijp je niet dat er allemaal verschillende... Als je dat voor het eerst keer drinkt, dan is wijn wijn. En dan kom je erachter hoeveel verschillende manieren... Ja. Op hoeveel verschillende manieren je wijn kan proeven. Ja, precies. En er zijn mensen die altijd alsnog vooral wijn drinken om dronken te worden. Ja. En je kan erachter komen dat als je iets anders eet, dat wijn dan ineens wel of niet lekker is. Nou, dat is met klank, vind ik ook. En toen was ik me nog niet zo bewust van klank. Nee. Als ik echt nog met de noten van dat lied bezig. Daarom denk ik ook, als ik nu het lied speel, is het echt nog veel live. Echt weer veel mooier dan toen. Dan dat het toen maar was. Ik heb het niet opnieuw opgenomen. Dat wil je niet, want dat is een eenmalige. Ja, het was ook dat moment. En mensen hadden zich al zonder dat ik het. Ik had het niet uitgebracht. Weet je, of tenminste, het was gewoon de auditie. En zij hebben dat uitgebracht op YouTube. YouTube en op iTunes. Wat perfect is. Want ik denk dat ik mijn hele carrière te danken heb aan dat moment en ook die samenloop daarvan. Maar die opname was al van de mensen. Dus als ik dat opnieuw ging op, dan was het... Ja, maar dat was dat echte moment. Er is één opname. Ik had het gevoel dat ik niet kon, dat ik dat al niet meer kon. Nee, ik snap het wel. Terwijl ik denk nu wel eens... Ja, god, wat zou een goed jaaraantal zijn om dat toch nog eens... Want inmiddels... Volgend jaar is het 10 jaar geleden, toch? Ja, volgend jaar is het 10 jaar geleden. Nou. Lijkt me een uitmuntend mooi moment om dat gewoon... Is 10 niet nog te kort? Nee, dat is eigenlijk wel leuk misschien. Ik gewoon elke 10 jaar dat lied opnieuw. Ja, tuurlijk. Ja. Ja, nou ja. Neem ons eens even mee. Ik vind het zo stom als mensen dat zeggen, maar ik zeg het nu zelf. Naar dat moment van die auditie, want hoe gaat dat? Weet je wel, werd je benaderd voor dat programma? Heb je jezelf opgegeven? Want niemand wist dat ik bijzonder muziek maakte. Ik ook niet. Dat is het grappige. Nee, ik studeerde in Australië. Ik deed minor daar. Daar heb ik voor het eerst opgetreden. Daar deed ik af en toe mee aan van die open mic nights. En daar zong ik. Want toen had ik meegedaan aan die cursus. Toen had ik dat ik je misgeschreven en nog 2 andere liedjes. Ik was dus ook niet zo snel in het maken van liedjes. Dat andere lied was 23 april. En dus dat stond ook uiteindelijk op de plaat. Dus ik heb wel toen wel vruchtbaar liedjes geschreven. Ja. En in Australië dacht ik, fuck it. Deze mensen kennen me hier toch niet. Nee. Dus de gêne voorbij ben ik daar gaan spelen. En in het Nederlands. Want ja, ik heb gewoon in het Engels vind ik een te groot Nederlands accent om ja. Dat moeten mensen met een beter accent moeten dat doen. Ik vind het prachtig. En ik kan wel Engels, maar... En grappig genoeg vonden mensen, heb ik daar dus mensen echt ontroerd met dat lied... die dat niet verstonden. Dan dacht ik, gebeurt dus toch iets wel. Oh, wat leuk eigenlijk. Het raakt een snaar. Ja, en eigenlijk toch wel leuk om te doen. En het grappige is, dat had ik toen, heb ik nu nog steeds... ik hou heel erg van het moment van optreden zelf. De voor en daarna vind ik moeilijk. Want dan ineens ben ik bewust van dat ik eigenlijk iets geks heb gedaan. Namelijk voor een hele groep mensen iets van jezelf blootgeven. Ja. Dat is iets onnatuurlijks. En op het moment zelf voelt dat helemaal kloppend. En is dat helemaal goed. En daarna krijg ik een soort achteraf schaamte. Ja, ja, ik snap wat je bedoelt. Als het echt heel diep gaat en je voelt inderdaad... Ja, en gewoon sowieso het jezelf
ja, ik heb toch een beetje dan een, hoe zeg je dat, Calvinistische niet boven het maaiveld uit. Het is toch gek om jezelf op een podium. Ja. Dan, daarmee zeg je dus, ik heb iets te vertellen. Ik bedoel, zelfs als je alleen muziek maakt, maar gewoon het bredere context iets te vertellen. Wat dus de moeite waard, ik heb iets te brengen wat de moeite waard is. Ja, dat jullie er allemaal naar moeten luisteren. En er geld voor moeten neertikken om überhaupt erbij te zijn. Ja, dat is, dat is onnatuurlijk. Nou, of in ieder geval heel egocentrisch misschien. Of narcistisch op een bepaalde manier. Ja, dat denk ik wel. Als je dat heel erg gaat analyseren, zeker. Ja, en dat, daar voel ik me niet... Dat klopt, dat voelt niet helemaal ook. Dat voel ik niet helemaal. Door voel ik niet helemaal, nee. Bedoel ik. Maar ik vond dat dus wel heel leuk. En toen, toen zat ik de eerste seizoen te kijken van de Beste Singer Songwriter. En dat vond ik gewoon een heel leuk programma. En ik zat wel te dromen. Ik had als met idols of zo, zat ik ook wel eens. En zeiden mensen, moet jij niet eens meedoen? En zo, nee, echt niet meedoen. Maar wel stiekem denken, stel je voor dat je dan ineens... Dat je daar staat. Dat je daar staat en dat ze dat dan mooi vinden. Ja. Zo, dus daar heb ik wel eens, denk ik, als ik heel eerlijk ben, over zo stiekem gedroomd. Maar nooit echt gedroomd. En toen dit programma was ineens heel anders. Want het ging over het maken, weet je wel. En over de maker. En niet over hoe zie je eruit. Dat was echt inhoud. Ja, dat ging voor mijn gevoel. Ja, dat ging echt over de inhoud. Ja. En daar deden ook allemaal verschillende mensen aan mee. Je viel niet de hele tijd af. Dus het ging ook heel erg over leren maken. Ik dacht, dat lijkt me leuk om mee te doen. En toen kwam ik terug en toen had ik dat een keer laten vallen. En toen was iedereen om me heen zo. Een familie en zo. Nou ja, doe gewoon. Wat heb je te verliezen? En toen dacht ik, ja, wat heb ik eigenlijk ook te verliezen? En ik wist toevallig van iemand van mijn studie. Ik studeerde media en cultuur. Dat ze echt wel voorrondes zijn. Ja. Dus tegen de tijd dat je op televisie bent. Ja, dan, als je echt slecht bent, dan zou je daar niet komen. Nee. Dus ik dacht ook, nou, dus inderdaad, ik heb geen gezichtsverlies. Als ik op tv kom, slecht zal het niet zijn, anders zullen ze me nooit doorlaten. Precies, ja. Dus dat was een soort vertrouwen dat ik dacht, nou, dan ga ik dat maar doen. Dus zo ben ik daar eigenlijk bijgekomen, ja. En ik heb tot op het moment, ik heb ook helemaal niet zo in de gaten gehad dat zij moesten huilen op die bank. Want nee, ik was helemaal in de... Dat wilde ik nog vragen, want ik zat dat previewtje te maken met al die beelden. Ja. En toen, dus ja, dan sta je daar in Wisseloord, ja, in die grote studio. En dan zitten ze daar op zo'n Chesterfield echt recht voor je. Gewoon. Ja. En jij staat er gewoon heel mooi dat liedje te spelen. Super kalm, een beetje tokkelend ook nog. Ja. Geen misslag, niks. Nee, het is ook een zeer makkelijk lied om te spelen. Ja, nou ja, maar je moet het wel doen op dat moment. Ja, nee, dat is waar. Dat is waar. Ja, nee, heb omdat je het gewoon, zat je in een soort van, om in sporttermen te blijven, in een soort flow? Ja, maar dat heb ik dus altijd. Als ik van spelen word ik dus heel rustig. En als ik... daarom is het voor mij ook niet emotioneel. Het was emotioneel toen ik het maakte. Als ik het eenmaal speel, dan is het... Ja, dan is die emotie eruit. Ja, dan ben je dat aan het vertellen. Ja, dat herken ik wel. Ja, ja, en dat... En toen ook het... En ik was van tevoren wel... Ik was heel zenuwachtig. Ook omdat dan zit je een beetje zo met elkaar. En waren wel echt leuke mensen in mijn aflevering. Wie zat er allemaal bij? Was het met Nielsen ook dat seizoen? Nee, dat was dus het eerste seizoen. Dus dit was met Michael. Oh, met Michael Prins, ja. Jasper Mook. Oh ja. Judy Blank. Judy Blank, ja. Ja. En wie er allemaal in mijn auditieaflevering zaten, wat erger, dat weet ik nu niet uit mijn hoofd meer. Nou, zoeken we op. Maar in ieder geval, Michael in ieder geval. Ja. Maar dat waren allemaal, al die mensen uit die auditieaflevering waren gewoon leuke mensen. Maar wel iedereen zat heel erg zo, oh, wat ga jij dan doen? Iedereen is zenuwachtig. En zenuwachtige mensen kunnen elkaar af en toe wel ook nog zenuwachtiger maken. Ja. Dat was zo, en wat doe jij dan? Ja, ik zing Nederlandstalig. Oh, ik hou niet van Nederlandstalig. Nee, ik ook niet. Ja. Dat was toen heel erg nog zo. Nederlandstalig is wel echt... Oeh. Ja, oef. Ja. Weet je wel, tenzij je in een bepaalde categorie fans vraagt. Maar credible was het niet. Nee. Behalve Eefje de Visser, die toen ook al wel... Maar dat was een soort buitencategorie. Ja, en dat was ook zo anders... Ja. Dat het een soort kunst was. Ja, precies. Maar dat was Eefje de Visser en verder. Ja. En dan Spinvis, waar dat dan misschien weer aan gelinkt werd. Maar dat was het, weet je. Dus ik had ook niet de illusie dat ik daar dan in dat rijtje hoorde. Nee, precies. dus ik was heel zenuwachtig daardoor. Want dan ga je toch soort, oh ja, nee, Nederlandstalig is ook niks. Kwam ik weer terug in die wat ik zelf ook altijd vond. Ja. Ja, en toen na die auditie had ik eigenlijk ook nog niet zo... Nou, toen was ik door, leuk. Maar tijdens die auditie, kan je dat moment nog teruggaan? Dat je daar echt staat en dat je...
Kun je dat moment nog herleven? Ik weet wel dat ik zo erg in dat lied zat. Het zijn heel veel woorden en het is echt een verhaal. En nog steeds, ik ben het ook niet zat om het te spelen. Want het heeft elke keer weer wat nieuws. Juist ook door hoe ik het geschreven heb. Hmm. Maar ik weet dat ik wel Sanne zag. Ik zag Sanne huilen. En maar dat Giel moest huilen zag ik bijvoorbeeld niet eens. Nee. En het ging allemaal te snel of zo. Ik weet wel dat ik het niet goed... Dat toen ik het op tv zag en dat mensen mij zo aankeken. Want ik had natuurlijk ook weer heel erg underselled bij mijn familie. En toen gingen we dat kijken met elkaar. Dus ik keek me zo... Maar dit is niet hoe jij had gezegd dat het ging. Maar toen zei ik, maar ik had ook helemaal niet in de gaten dat dit is hoe het ging. Ja, precies. Ja, en Erik, die was ook geruimd, maar die kon heel die moest niet huilen. Die was niet van slag. Dus die kon heel rustig toen vertellen aan mij wat hij ervan vond. Ja. En toen dacht ik, oh fijn, nou, ze vinden het mooi. Nou, hopen dat ik door ben. Terwijl de rest natuurlijk dat dacht, nou, oké. Ja, dat inpakken. Is, ja, precies. Ja. Tot ziens, bedankt. Terwijl ik nog helemaal was, oh god, oh, ik hoop echt dat ik door... Oh, ik was zo zenuwachtig. Ja, dat begrijp ik. Dus, maar dat is... Ja, dat beleef je zo anders op tv in het echt. Dat kan ik me helemaal voorstellen, dat je dat inderdaad... toch dat het anders binnenkomt als je het... Het wordt natuurlijk ook op een bepaalde manier geknipt en gemonteerd. Ja. Waardoor het extra dramatisch overkomt. Ja. Daar zoeken ze natuurlijk ook naar. Ja, en dat heeft waarschijnlijk ook ervoor mee of aan bijgedragen. Ik zal niet het lied onderuit halen, maar in ieder geval er aan bijgedragen dat het zo groot gedeeld werd. Dus gewoon goede tv natuurlijk. Ja. Maar om even terug te komen op gitaar. Want toen speelde ik dus op die Luna, op die Luna gitaar. Ja, en ik weet wel dat op een gegeven moment mensen zeggen... leuk, maar je moet wel even een nieuwe gitaar kopen. Hier kan je niet mee. Dat gaat niet. En dat had de productie ook wel zoiets. Toen heb ik uiteindelijk met Michael een duet aflevering gewonnen. Dat is helemaal niet waar wat ik wilde zeggen. Ik wou zeggen, en toen mochten we een gitaar gaan uitzoeken. Hebben we niet gedaan. Uiteindelijk heeft Rob Winter, met wie we op tour gingen. Ja. Die is toen zo lief geweest om met mij een nieuwe gitaar te gaan uitzoeken. Want wist ik veel wat ik dan wel moest hebben, weet je. Is dat de gitaar die... Nee, ik heb mijn gitaar mee. Zullen we het daar nu eens even over gaan hebben? Over de favoriete gitaar van? Dat vind ik wel, vind ik wel een mooi momentje. Ja. Ja, want aan elke gast vraag ik natuurlijk van... neem je favoriete gitaar mee? En ja, ik zou zeggen, kan je hem erbij pakken? Ja, zeker. Ik ben heel erg benieuwd. Het ziet eruit als een Gibson. Het is ook een Gibson. Het is ook een Gibson. If it walks like a Gibson, it talks like a Gibson. It probably is a Gibson. Nu heb ik weer. Ze pakt hem even uit. Wil je een plectrum? Nou. Eventueel heb ik hier eentje voor je. Oh ja, ik had er eentje in mijn zak. Ja, dit is ook goed. Dat is wel een hele mooie. En dit is ook een hele oude, zo te zien. Ja, nou, ik zei het net al eventjes. Ik ben dus heel erg van oude gitaren. En deze gitaar... Hij moet alleen eigenlijk gestemd natuurlijk eventjes. Het mooie aan deze gitaar vind ik... dit is eigenlijk de meest nieuwe die ik heb. Ja. Dus het grappige is... Dus toen op die gitaar, om eventjes ik zal proberen een korte bruggetje te maken. Ik was helemaal niet bewust van klank. Toen ging ik met Bernard spelen, Bernard Gripke. Bernard Gripke, dames en heren. Ja. en die heeft mij echt, die heeft me denk ik het allermeest geleerd over gitaren. Hm. En niet zozeer, en ik vind hem ook echt een waanzinnig goede gitarist. Niet alleen door technisch hoe goed je kan spelen. Maar van hem heb ik echt geleerd dat je hebt spelen en spelen. En hij speelt met gevoel. Zoals mijn vader zeg maar piano speelde. Ja. Niet per se dat hij alleen maar technisch goed was. Maar dat je gewoon een noot kan laten klinken op een manier... niet alleen door hem aan te slaan, maar door er iets in te leggen... waardoor er iets gebeurt. Ja. En we hebben op een gegeven moment veel ook met z'n tweeën in theater gespeeld. En daar heb ik ook... ontdek zo hoe secuur stemmen, partijen tegen elkaar inspelen en hoe erg belangrijk de klank van de gitaar is. Hoeveel dat bijdraagt aan de toon. Aan wat je wil vertellen ook. Weet je wel, hoe erg je dat kan laten meespelen. En dat was iets wat ik nog niet kende, maar waar ik wel verslingerd ben geraakt. En wat doet deze gitaar dan? Wat is de karakteristiek? En het mooie is, ik heb veel Martins.
Dit is de meest nieuwe. Dus eerst dacht ik, oh, dat is wel lullig naar mijn andere. Ondankbaar naar mijn andere gitaar. Ja. Dat ik deze ben. We zullen maar, het niet tegen ze vertellen. Nee, maar wat nieuw is, is natuurlijk ook soms. Weet je wel, dit is weer een soort nieuwe, iets een frisse input voor mij ook. En ik heb helemaal geen. Ik ga altijd eigenlijk naar de fellowship, naar Rudy. Want Rudy is fantastisch. En ik vind dat een hele fijne plek. En ook zij. Rudy kan zo. En dat is wel. Ik bedoel, hij verkoopt natuurlijk gitaren. Maar hij kan ook echt wel zo denken. Nou, ik vond iets en ik moest aan jou denken. Probeer het eventjes. En ook soms kan je een gitaar met dan zeggen. Ja, het is een gekke gitaar. Maar ik denk, ik vind het niet zo bij je stemgeluid passen. Weet je? En dat vind ik gewoon heel leuk. En ik ben daar dus ook veel met Bernard heen geweest. En omdat ik allemaal Martins heb die best wel in het mid hoog zitten. En die heel mooi warm daar ook wel klinken. Maar ik heb niet een gitaar met body. En ik ben zelf ook niet. Ik heb ook geen stem met body. Hmm. En ik maak ook niet muziek met heel veel body. Tot zover. Downsellen, dames en heren. Nee. Dit bedoel ik helemaal niet slecht. Maar het is niet. Dus ik zocht een gitaar met meer warmte. Ja. Die een beetje compenseert. Waar je, die iets meer. Even kijken of ik het een beetje beter kan laten horen door deze microfoon. Ja, dat kan je. Ja, hoor je? Ja, ik denk dan te gek. Ja. Dat is toch. Ja, hij heeft veel. En toch is hij gebalanceerd, weet je? Want dat kunnen Gibsons kunnen ook wel gewoon zo. En deze heeft gewoon ook praktisch meer volume. Ja. Maar ik kan er ook, wat ik toch wel gewoon veel doe, op tokkelen zonder dat hij daarmee vlak wordt of zo. Ja. En dat vond ik wel eens ook op andere Gibsons. En ik dacht, nou, van Gibson staat bekend om wat meer laag en toch. En meer, daar kan je gewoon meer mee knallen. Ja. En wat minder degelijk. Maar deze is best wel nog gebalanceerd. Ja, ik vind hem heel mooi klinken. En ik speelde. Maar het is ook moeilijk om uit te leggen. Ik speelde gewoon dit. En toen dacht ik, ja, ik werd gewoon een beetje ontroerd van. Terwijl, hoe kan je nou weer uitleggen? Wat dat is. En daar is, misschien is daar ook niet de vinger op te leggen, echt. Het is uiteindelijk gewoon gevoel. Ja. Zowel zeg maar hoe die resoneert. Ja. Tegen je eigen lichaam, maar ook hoe die voelt, zeg maar, op de hals. Ja, dus hoe zeker. Zeker. En ook natuurlijk, maar kijk, dat is ook het lastige. Je hebt een gitaar en dan heb je vervolgens ook nog, wat is, weet je wel, wat is de actie, hoe ver ligt het? Dat maakt voor snaren. Uit, wat voor snaren. Ja. Dus weer even een beetje. Ja, omhoog. Omhoog doen, ja. Dus ik weet ook niet zo goed. En soms vind ik het ook moeilijk om te beoordelen. En vaak merk ik wel, als ik het moeilijk vind om te beoordelen, dan ben ik er nog niet helemaal van aangegaan. En ik vind het leuk, want deze komt uit 53. 53? Ja, dat is echt heel oud. Zo dan. Dus het mooie vind ik, en dat vind ik te gek, omdat daarmee heeft hij dus een leven gehad. Hij is een stuk ouder dan ik. Weet je waar die geweest is? Nee, en dat zou ik eens. Ik ga eens aan Rudy vragen. Ik heb ook een andere gitaar, die twijfelde ik ook om mee te nemen. Die komt uit 32. Zo. Martin? Ja, een Martin is dat. Is het een beetje klein, een beetje parlerachtig? Ja. En daarom, dus die klinkt ook te gek. Maar ik heb ook ontdekt, ook tijdens mijn carrière pas, dat in een studio klinken dingen weer heel anders dan live. Dus sommige gitaren zijn veel beter in de studio. Wist ik ook allemaal niet, weet je. Toen ik mijn eerste album opnam, was ik nog nooit in een studio geweest. Nee. Dus en dan zit je daar met allemaal muzikanten die waanzinnig verhalen vertellen over alle ervaringen die ze al hebben gehad. Ja. Zo, dit is de eerste keer in een studio ooit. Nou, maar ik doe het wel graag. Je hebt wel je eerste single gelijk in de Wisseloord opgenomen natuurlijk. Ja, zonder precies, dat je er eigenlijk had in een one-taker. Ja, precies. Dus ik en deze gitaar, dit gaat me nog heel veel brengen. En ik krijg ook zin om hiermee in het theater te spelen. Ja. En ik realiseerde me toen ik dus ik ging met Erik Corton repeteren voor de tour die we in het najaar gaan doen. Ja, jullie gaan in het najaar ga je dus Harnas van Glas doen met z'n tweeën. Met z'n tweeën. En we gaan, dat is wel heel leuk. Erik is natuurlijk een heel
ander iemand dan ik. Qua persoon, qua muziek waar hij van houdt. Hij is wel ruig en groot en body. En ik ben dat zeker niet. En dat is ook, dat geeft ook niet. En het is ook heel leuk om dan samen dingen te... We gaan ook samen muziek maken. Te gek. Mijn liedje spelen, dus dat is ook leuk. Gaat hij ook zingen of niet? Dat is nog de vraag. Ik weet dat Erik ja, ook zingt. Ik vind dat hij heel mooi zingt. Ja. Dus het lijkt mij heel leuk. We moeten het nog definitief maken. Ja, precies. En we gaan met elkaar in gesprek over het leven maken... Dus dat is heel leuk. Ja, en het publiek mag ook meepraten. Dus dat wordt wel een bijzonder... Is het dan een vaste vorm? Of... Ja, we zijn aan het zoeken... Je wilt ook denk ik wel een beetje spontaan houden en ja, open dat is, houden. En voor... dat is voor mij dus nieuw. Want ik ben heel erg van alles afbakenen en bedenken. En een lijn. En in die zin kom ik echt wel uit met een... Met een theatrale inborst. Ik hou van spanningsbogen. En, precies. Dat je weet, oké, als ik dit nu uitvoer. Ja, en het zo construeer ik ook mijn liedjes. Weet je wel, dat alles met een reden op elkaar volgt. Ja. Binnen een lied, in een groter geheel, op een plaat, in een concert. Maar dat improviseren vind ik ook heel leuk. En ik denk dat het heel tof gaat zijn. En nu inmiddels sta ik ook stevig genoeg in mijn schoenen en mijn werk om dat te kunnen. Dat mensen ook vragen mogen stellen. Wat natuurlijk super intiem is over liedjes. En ik maak al kwetsbare liedjes. Dus dat is. En mensen hoeven ook niet. Ik vind niks vervelenders dan dat je ergens in de zaal zit en het gevoel op shit, ik moet nu ook meedoen. Dat vind ik helemaal. Itchy. Dat je denkt, ik moet nu... Ja, dus dat wordt de vibe niet. Maar het is wel mooi dat als het iets in iemand triggert. En daarmee hou je het, wordt het ook elke avond weer iets anders. En dat is voor ons weer heel leuk. Dat is natuurlijk heel inspirerend. Maar wel spannend. Juist daardoor denk ik, hij is uitdagend om dat aan te gaan. En het is dus leuk om met hem te gaan spelen. Omdat ik dus altijd het idee heb, ik ben geen gitarist. En Erik is ook gitarist. Ja. En wel doet ook allemaal andere dingen. En heeft al een tijdje niet meer gespeeld. Maar is wel gitarist. Dus toen voelde ik me daar ook een beetje zenuwachtig over. Mm. Want ik kan eigenlijk niet. En Bernard weet dat, weet je. Ja, precies. En JP inmiddels ook. Toen we die plaat hebben gemaakt samen. Ja. Ook de gast geweest in deze podcast. Oh, leuk. Ja. Zoek het op. Maar Erik niet. Dus oh jee. En toen kwam ik er toen achter dat ik eigenlijk wel gewoon inmiddels... goed kan spelen. Ja. En ook dus heel veel heb ontwikkeld in ideeën over dingen. Dus ik heb wel degelijk ideeën over klank en over liggingen en dynamiek. Dus dat vond ik eigenlijk heel leuk dat ik merk, je leert toch meer. Maar omdat ik altijd vooral bezig ben met wat ik nog niet kan en wil leren, vergeet ik soms, inmiddels zijn we 10 jaar verder en heb ik gewoon heel veel geleerd. Je hebt heel veel En ben ik dus ook blij dat ik in die zin in de school van Bernard veel geleerd heb over klank, dynamiek en hoeveel verhaal er zit in spel. In spel en dat elke gitaar dat op een andere manier naar voren brengt. Ja. Elektrische gitaren, ben je daar? Heb je dat thuis? Ik heb zeker. Speel ik ook met de band wel eens. Wel. Wat speel je dan? Wat voor soort gitaar? Ja, ik heb een Telecaster. Dus dan ben je een beetje van de Telecasters. Ik ben een beetje niet zo van de elektrische gitaar eigenlijk. Dat is het erge. Ja, nu komen we in de genant. daar heb ik dus, merk ik, minder interesse voor. En ik begin nu op een punt te komen misschien dat ik daar meer geïnteresseerd in ga raken. Ik heb een Eastman Jazz. Dat is dan, ik weet niet of dat onder elektrisch valt. Semi. Maar precies. Maar dat vind ik wel te gek. Die staat op de laatste plaat ook. Zo'n hollow body is het waarschijnlijk, precies, toch? Ja, dus die heeft wel echt wel een klankkast ook. Ja. Maar heeft wel die elektrische sound een beetje. Maar ja, het grappige is, ik ben dus heel erg opgevoed met klanken die heel open zijn. Dus ruis is iets wat ik eigenlijk als kind nooit prettig vond om naar te luisteren. Ik heb nooit zo gehad. Oh, lekker rachen en dan... Nee. Scheurende gitaar. Ik ging altijd mijn oren dicht doen. Want het kwam veel te hard binnen in mijn oren. Dat vond ik nooit prettig. Je moet gewoon warm. Ik heb lawaai nooit fijn gevonden. Nee.
Nee, maar zo. Ja. Ik was heel gevoelig voor hard geluid. Dus dat heeft. Ik schreeuw ook helemaal nooit zo. Dus, maar dat vind ik wel eens jammer. Want ik dat begin ik nu te ontdekken. Oh ja, dat is wel ook te gek. En met de plaat. Ik heb een plaat met drie spels maar opgenomen. En die is veel meer van de ops. En met Rob Peters. Dat was echt ook heel leuk avontuur. Want die is veel meer. Ja. Van de obscuurdere dingen. Precies. En daar hebben we echt zo. Dan was Bernard een solo aan het spelen. En dan zat Dries zijn knoppen te ontstemmen. Weet je wel. Ja. We echt... En daar heb ik de liefde daarvoor ontwikkeld. En ik heb dus nu, zoals ik wel over akoestisch gitaren idee. En iets meer kennis heb. En een soort keuzes kan maken. Ik weet helemaal niks van een elektrisch gitaar. Dus nee. Dat is nog een heel. Sorry alle mensen die hier naar luisteren. Onontgonnen gebied. Ja. Ja. Maar ik ben wel heel benieuwd. Want daar is nog heel veel in te ontdekken. Nou, dat is het zeker. En daarmee ook mezelf weer te ontwikkelen, weet je wel. Daar ligt nog een heel, als je dat palet aan klanken en kleuren ontdekt en daar je misschien in onderdompelt, dan kom je misschien weer tot hele nieuwe vormen. Zo, in mijn persoon ben ik niet alleen maar zacht en warm en. Dus mijn liedjes hoeven dat ook niet te zijn. Nee. Maar daar ben ik gewoon nog niet aanbeland in de ontdekkingstocht. Dat is toch ook lekker? Ja, vind ik ook leuk. Toch? Ja. Ik vind het heel leuk. Dat ja. Je weet van, hey, daar ligt nog een heel... Scala op het wachten aan nieuwe klanken. Ja. En dat is ook fijn, want anders... Ja, je kan niet je hele leven hetzelfde maken. Nee. Je kan wel in lijn van iets maken. En zoals ik net even... We hadden het natuurlijk even over mijn ouders en missen en... Ja, dat zal textueel een thema blijven. Maar goed, de redacteur met wie ik mijn albumboek heb gemaakt, die zei ook, ja, maar elke schrijver heeft elke persoon heeft bepaalde levensthema's waar die zijn hele leven tegenaan loopt. En zo heeft elke schrijver bepaalde thema's waar die op terug blijft vallen. Dat is gewoon... niet erg. Nee, precies. Alleen, het is wel zonde om stil te staan. Hoe je het aanvliegt. Ja. En benadert en invult. Ja, en ik merk wel ook in mijn tekst schrijven ontwikkel ik natuurlijk ook in hoe ik schrijf. En dan, ik ben als ik gewoon praat, zeg ik sneller, formuleer ik lomper dan als ik schrijf, in een liedje schrijf. Ja. Terwijl het kan natuurlijk best interessant zijn om eens een keer een liedje te maken. Ik heb toevallig laatst een liedje geschreven waarin ik gewoon lomper formuleer. Ja. En niet echt lomp, maar gewoon wel... Ik zing niet zo snel of je even je kop wil dicht houden. Precies. En dat is dan nog netjes. Maar ik bedoel, dat zing ik niet. Terwijl dat zeg ik wel geregeld. Ja, ja, ja. Kan nou weer je kop dicht houden. Ja, je bek aan dicht houden. Ja. Maar dat, weet je wel, dus... En nou weet ik niet of dat... Maar dat was wel al een soort... Oh ja. En zo zit dat in klank van een gitaar ook heel erg. Dat ik nog niet zoveel op elektrisch gitaar heb gespeeld... zegt niet dat ik dat niet ga doen. Nee. Dus in de band is het nu ook vooral... Zijn het vooral lijntjes en partijen die ik dan op een elektrische gitaar speel. En niet zozeer hele partijen. Ja. Dat brengt ons gelijk bij het volgende onderwerp. Ik denk dat we dit onderwerp snel kunnen afvinken. Maar ik ga hem toch even aansnijden. Let's talk gear. Maar dat doe ik ook omdat ik even een klein oproepje heb naar de mensen thuis. Ik ben erg benieuwd naar jullie gear. Dus ik had iets bedacht. Ik weet namelijk hoe trots elke gitarist is op zijn pedalboard en op zijn verzameling snoeren en noem het allemaal. En gitaren natuurlijk. En dit is het moment om het te laten zien aan al die duizenden andere gitaarfetischisten, oftewel luisteraars en kijkers van dit feuilleton. Dus stuur het in. Hoe doe je mee? Maak gewoon een foto van jouw pedalboard, van jouw gear, van is het je favoriete pedaaltje. Je hebt net een nieuwe gitaarkabel ontdekt die nog minder ruis doorlaat. Weet ik het. Het maakt niet uit. Stuur het op. Dat kan je doen door het te mailen. info@gitaarmannen.nl. Mijn moeder zit klaar achter de mailbox om alle mailtjes door te sturen. Of je kan hem gewoon rechtstreeks uploaden naar je Instagram pagina. En dan gebruik je even een hashtag. Apenstaartje. Nee, hashtag. Dat is niet mijn apenstaartje. Stom. Een hashtag. Je weet wel, een hashtagje. Gitaarmannen. En dan pik ik hem daar gewoon uit. En dan ga ik dat de volgende keer gewoon bespreken. Dat vind ik wel leuk om dan met de gast die er op dat moment zit... even door een paar van die leuke foto's heen te gaan. Te kijken van, wat zien we hier? Wat vinden we ervan? Leuk. Lijkt me leuk. Dus kom maar op. Ben jij een beetje een gear nerd? Nee. Nee.
Nee, maar dat is grappig. Maar ook dat is iets wat ik wel graag zou willen. En bijvoorbeeld ook met welke specifieke gitaar of een bepaald merk. Zo, ik ben echt alleen. Ik heb heel veel Martins, dus blijkbaar ben ik van de Martins. En ik weet wel, mijn eerste plaat heb ik gemaakt, dus toen ik net kwam kijken, met Novastar. Over goede gitaristen gesproken. Want het leuke is, op een of andere manier heeft hij een soort Joostiaans ontwikkeld. Hij speelt dingen dat je denkt, wat doe? En dan probeer dat na te denken. Ja, ik doe dit toch? Maar bij hem klinkt het anders. En dat vind ik waanzinnig. Klanken die je... Te gek. Maar dus die heeft wel dan heel specifiek zo dit soort gitaar. Dus dat gaat dan over gitaren nog. Ik ben dan nog intuïtiever over klank bezig. En dat ligt per specifiek geval. Maar echt zo, ik heb wat gedaan, maar ik moet daar elke keer Bernard voor bellen of JP voor bellen. Hoi. Ja. En vooral dus Bernard, die krijgt af en toe, hoi, ben ik weer. En toen die corona-lockdown kwam, ik wilde verder. En ik ging, we waren met die plaat bezig. En ik wilde dat wel gewoon gaan opnemen. Dus toen hebben we demo's vanuit huis gemaakt. Maar ja, ik en techniek. Ik hoor altijd Bernard en David en Jaron, dat zijn mijn geluidstechnici. Hoor ik altijd heel lang over allemaal gear praten. En dan ben ik wel geïnteresseerd. Maar ik weet er gewoon niks van. Dus ik moet elke keer hun bellen. Hoi, weet je wel? Ik moet dit. Hoe moet ik dat doen? Hoe kom ik op dat punt? Ja, of zo. Ja. Ik moet een nieuwe microfoon. Ik wilde dat ongeveer. Ja, hoe doe ik dat? Ja. Geen idee. Dus ik ben absoluut geen gear-nerd. Geen gear-nerd. En qua, nou, ik reken toch snaren ook maar even een beetje onder gear. Ja. En plectra. Hoe ga je om met snaren op je akoestische gitaar? Nou, daar vraag ik ook altijd tips. Dus in die zin. en dat verandert dan ook wel weer qua fase van wat dan goed voelt en wat niet. En ook qua dikte of zo. Nou, dat past meestal. De dikte is meestal gewoon afhankelijk van de gitaar. Ja. En ik heb op die Martin vaak ook wel gewoon die Martin. Daar zit een soort, je hebt van die Martin Phosphor Bronze. Ja, dus die zitten daar dan vaak op. Ja. En af en toe probeer ik eens wat anders. En dan duurt het ook heel lang voordat ik in de gaten heb, wat vind ik hier nou van? Snap je? Dat blijft ook moeilijk hoor, dat heb ik zelf ook. En ik hou wel van ze niet de hele tijd. Ik vervang niet heel vaak mijn gitaren, want ik hou of mijn snaren. Want ik hou ook wel van dat als het al een beetje oud gespeeld is. Tot het moment dat we... Nou, en vooral dus in theater spelen. Want omdat we spelen dus ook heel veel dus met de band. Maar dan is geluid weer een ander belang. Weet je, dan hebben dit soort details een ander belang. Ja. In theater valt alles heel erg op als je klein speelt. Dus dan wil David nog wel eens zeggen of Jaron, is het tijd voor nieuwe snaren? Want dan missen ze dat. Dan missen ze dat mid of dat hoog. Net eventjes dat die shimmer. Dat frisse, ja. En dat... Dus in die zin ben ik wel, heb ik daar wel ideeën over. En kan ik daar wel mee. Maar bij snaren houdt het wel ook weer op. Ja. En heb je dan altijd een bepaald merk? Vast merk? Martin snaren gewoon? Of, ja, maar ik moet voor deze moet ik het nog even uitzoeken. Dus, precies. Nou, misschien zijn er mensen die luisteren en die zeggen van... Ja, tips zijn altijd welkom, want ik ben dus erg van tips uitproberen. Dus gooi die tips in die comments, mensen, onder... onder dit filmpje of stuur gewoon even een mailtje. Wacht, hier heb ik info@gitaarmannen.nl. Zoals gezegd, mijn moeder beheert een mailbox. Dat is niet waar. Dat is wel leuk. Dat is wel leuk, het idee. Ja. Even kijken. Waar zijn we nu aanbeland? Ja, we gaan een beetje afronden, Maaike. Want anders wordt die podcast weer te lang. Moeten we weer in tweeën knippen. Even kijken. Er zijn natuurlijk mensen aan het meekijken. Zijn er nog vragen? Eens even kijken. Iemand zegt, wat cool om dit een keer live mee te maken. Ik ken Maaike van Dat Ik Je Mis. Maar ben natuurlijk heel nieuwsgierig naar haar gitaarverhaal. En Lars die zegt, wat een interessant en mooi gesprek met een smiley. En leerzaam. Ah, nou, kijk. Dat is toch leuk. Dat is toch nog leerzaam inderdaad. Ja. Even kijken. Floris die zegt, ik geniet enorm van deze podcasts. Deze wordt alleen helaas terugkijken. Nou, dat is prima. Dat kan gewoon. Het kan. Ja. En Jelmer Bouma, die zat al een hele tijd te wachten. Want ik had de stream al een tijdje luisteren. Oh. Die zegt, je hebt haar toch niet naar je huis in Rijswijk doorgegeven? Oh, ja, ik was te laat. Ik woonde sorry. Vroeger in Rijswijk. Ja. Dus dat is leuk. Dus nou ja, leuk dat de mensen aan het meekijken zijn.
Ja. Nog eventjes over jouw tour met Erik. Want dat wordt volgens mij het eerste weer wat je echt gaat doen. Of ga je daarvoor nog een ander toertje of iets? Wat staat op het programma? Ik ben bang van wel. Of laat ik het zo zeggen. Die tour is het eerste waarvan ik nu al zeker weet dat ik dat ga doen. Ja, als corona niet weer genadeloos terugkomt. Ja, dat precies. Maar we houden moed. Ja, ik kan maar beter. Ik denk altijd, ik kan maar beter elke keer weer blijmoedig er tegenaan. En dan kan je altijd weer teleurgesteld worden. Maar het is ook zonde om je te gaan indekken. Dus in het najaar staan wij in het theater. En dat is het eerste concrete. Zijn de kaarten al in de verkoop? Ja, kijk, het is allemaal lastig, verzetten en zo. Ja, het is allemaal lastig. Daarom ook het liefst. Kijk, als je het aan mij vraagt, het liefst zou ik nu met de band weer op tour gaan. Ja. Maar ja, iedereen is aan het verschuiven. Het is gewoon heel vol, precies. Ja. Dus daarom weet ik niet, in alle eerlijkheid, of dat gaat gebeuren. En dat najaar is voor een deel, omdat het dus verzet is. Dat was eigenlijk het voorjaar van plan. Dus een deel is in de verkoop, een deel nog niet. En ik ga binnenkort even, omdat het zoveel onduidelijkheid is, op mijn Instagram en website de data zetten in ieder geval. Alle nieuwe data. En daarbij welke zalen al wel niet in de verkoop zijn. Ja. En wanneer die andere zalen dan ongeveer verwachten in de verkoop te gaan. Ach, het is zo gedoe. Ja. Het is zo gedoe. Ja, en het is ook lastig, want veel mensen vragen aan mij natuurlijk van waarom heb ik nog niks gehoord. Maar dat is natuurlijk, dat is voor iedereen ingewikkeld. En iedereen, dat weet ik wel zeker. Iedereen doet heel erg zijn best om het allemaal helder te krijgen. Elk theater gaat er ook op een andere manier mee om. Ja, maar die moeten. Ik bedoel, je zou maar een theater zijn in de afgelopen 3 jaar. Zo. Dat weet je wel. Dus, dat is lastig. Ja. Dat maar is het is bitter. Wel heel leuk dat we dat we samen gitaar gaan spelen en muziek gaan maken. Ja. Ik heb er heel veel zin in. Iets om naar uit te kijken. Je gaat zo meteen nog eventjes liedje spelen. Ja. Leuk. En dat komt dan op, gewoon even apart, zeg maar. Of dat monteer ik op het einde van het gesprek. Ja. Dan zetten we even mooie microfoontjes neer en doen we het even leuk opnemen. Leuk. Dus dank dat je te gast wilde zijn. Jij bedankt. Voor deze keer Gitaarvrouwen, de podcast. Ja. En jij natuurlijk bedankt voor het kijken en voor het luisteren. Vergeet je niet te abonneren in je favoriete podcast app. Dan mis je nooit meer een aflevering. Laat een review achter. Oh ja, wacht, had ik ook nog een dingetje voor gemaakt. Hier. Laat een review achter. Kan gewoon. En dat helpt gewoon om die podcast beter vindbaar te maken. En dan bieden we gewoon met z'n allen dat algoritme. En als je nu aan het kijken bent op YouTube, klik dan even op like. Laat even een berichtje achter. En vergeet natuurlijk vooral niet tegen iedere gitaarliefhebber te zeggen dat dit de allerbeste gitaarpodcast ooit is. Ook al is het niet zo. Tot de volgende Gitaar van de Podcast. Wat zie je als je goed kijkt? Wat zie je eigenlijk echt? Zie je mijn ogen of zie je de tijd die daar lijnen omheen heeft gezet? Zie je mijn lach die de kamer opvult? Zie je mijn piepkleine hart? Daarachter verscholen, diep in mijn lijf, kijk je naar iemand die vrij is? Zie je Wat zie je als je goed kijkt? Zie je dan wat je verwacht? Zoek je herkenning of zie je de vrouw die je al in je hoofd had bedacht? Zie je
vuist en mijn koppig verstand? Of zie je de wilskracht, het lef? Staat hier een reden om boos op te zijn? Kijk je naar iemand die vrij is? Of zie je mij? Zie je mij? Zie je mij? Zie je mij? Wat zie je als je goed kijkt? Wat zie je eigenlijk echt?